En waar oors is het plak als bij het Rjochtshof om die activiteiten te beginnen. Hier waard 60 jaar de strijd viert over het Friesk in de Rjochtszeel. Schreeuwen verder Schurer nam het op voor een veedokter die het vernederen water door de Rjochter en geen Friesk praten mocht. Doet Schurer wegens mislediging van de rjochtelijke macht voor het Rjocht verschijnen mast, veroorzaken dat een soort rebellie injouwt. En nou wordt dat betocht, maar verskate vlagen van dwarpen en steden in Friesland. 60 in totaal. Ze worden maar grutskens droegen. Nou, het is zo dat wij nu wel alle rjochten hebben, het Friesk, maar daar nog te min gebruik van maken. En dat het Friesk, als het zo terug gaat, binnen wij bang, bij de taal die het skielik net meer bestaan zullen. Want het is op een hele wereld aan de gang, dat proces van dat lietsere taal, die gaan er aan ten koste van grotere taal. Nou, het is eigenlijk in Born een beetje begonnen. In 1948 waren er malboeren die zetten malken en soepen en breien op een bus. En dat mocht net van een ware wet zijn. En toen hadden we Wolters van de kantoorrechter staan. Ik ben nog lekker streetbureau waarom? Nou, ik broek de taal wel een praten. Zo praten wij altijd helemaal aan nou. Dus op die manier broek je het wel. Joet de Dijk in het Friesk oer oproept worden. Maar er is nog genoeg werk te doen nevens de organisatie. Ik vind het hartstikke goed. Want als je je taal versmiet, nou, dan versmiet je heel wat. En dat is overal zo. Als ik in Grijns kom of in Drenthe of wat dan, het eerste wat ik zeg, praat gewoon terug, want ik versta hem prima. En zo werkt het dat. En dat zie ik zo. De komende maanden binnen er in Friesland nog meer activiteiten in het rand van Kneppelvreed.